Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo, Koromo we wato, Famira Lontu. En Yusuf Sarana Sepsa de ni foro isi gadri achter tuimisi ni café service pede. We barodi. Noord gomit Zuid, Oost gomit West en misdonja sanga brarut. Ja, maar zeg gambo, maar voor zo being, wat bar ala de sernama odi na trase, ala de sernama die na trase liksam takik ba afida België, Nederland, Amerika, we bar de odi. En we accident, we harden sturu de banyi, we arki den prespar nieuwsu, want nieuwsu lai, begroten meg, alles aan de, en zo maar zeg gambo, de story de tide. Tide nou een prespartori, want 1 oktober. Ja. Isabi fosis korobe biji 1 oktober. Dat weet je zo, ja. Isabi toch? Dat is korobe biji 10 euro. Ja, dat jaarreden van president. Bem go. Ja. Maar tide na de nou deze tide, dus aan dat no demoro, a de trafasi maar jaarreden tang. Natuurlijk. Je begrijpt? Dus de president, dus de regering, Santoki Brunswijk, dat de dien a begroting bezetting ba, dus de chara koffer go toch. Witte jongens in korte broeken botak het koffertje. Je sabi toch? Met inhoud. Ja. Oké. Dus dat je chief van de manchara koffer go, dus dan over het dienstjaar 2022. Sobuso. If je nou doet dat, je want nou een grondwettelijke taak, dus dat je nou mama wet voor sernang, dat if je nou doet dat, je nou maakt die money uit. Ja. Je nou mag doen, make no one project, not je nou mag doen. Ja. Maar vabe gebeurt. Iba solisi. Ja, je tak dan na wet dis toch? Ja. Maar je beseft dat bepaalde regering na visie. Ja. De man babasans, de man bekanga de Ouro begroting. Dus na ongrondwettelijk. Dat if you look en zo ja. Ja toch? Ja. Ja, la jaren in bien. Im doya. Maar de man na visie, de man dan, hey, jere no ouro kanga de ouro etera. Ouro. Dat is een moeilijke plafond. Is een plafond tori. Oh ja, dat is dan moeilijk. Ja. Dat je op een plafond. Ja toch? Of je gewoon naar geld pers. Dat vooral. Juist. Dat vooral. En de regering Santoki Brunswijk, dat ik voet naar Tjalo. Nee. No, dan gaat het dat. Nee. Je verstand. Dus dat de man a kofru naar de prins Parsani voor kan worken. Committee a jari 2022. Ja. Je verstand. En Sandena kofru a president tak ook toe. Ja. Dus dat we tak monitoren. Je verstand na sasa bayo kromo archi manukuma. Dus dat je verstand dat je sademan bereken voor kon charka in zee nanga belasten nanga terasani ala de soort franja. Je komt bij de inkomsten naar 24 miljard 782 870 koru. SRD is er de. Ja, SRD. Je verstand. Dan je chisi dat na inkomsten. Zij kunt zien. Ja, dat is uitgaven. Zij die uit dat project die naar de sant dat die zij doen subsiditorie van je sant bepaalde. Alla de sant zij op ja, salaris. Alla de sant dan 26 miljard 659 954. Je verstand. Dat was saldo of dat na tekort. Een begrotingstekort. Dus abe furu forsi, maar nou de man zit zo dusdanig, is prudent beleid toch? Ja, tuurlijk toch. De man hoor rekenen naar je uitgaven toch? Juist. Dat is belangrijk dus toch? Dat want taki a regering DC, nee soete aan sa aletje a border rek toch? Nee. Want if je soete aan dat kan de emissie, die kan hare vadom boroko. Dan gaan we weer in die ravijn. Sorry, ba. En dat nog kan. Nee. Isabi toch? Dus in feite, dus dat saldo, a begrotingstekort de 1 miljard 880 euro. SRD. Ja. Je sabi toch. En dat je verstand dat je na 2,6% van BBP. Is dat nou BBP? En binnenlandse productie. Ja, toch. Dus inkomsten en zo. Ja. Je sabi toch. Zij je verdient. Ja. Zo. Maar bij Morohi. Ja. Dat is zo. En bij de 60% of zo. Zo, eigenlijk heb je Lucas aan Mazargambo, dus ik ben blokken alle jaren, want alle jaren als aan beheer. Ja. Je weet toch, maar nu je ziet vader maar oroko. De man Lucas uitgaven, de man doet op onze eigen manier, de man doet lolo torang asensi. Nee. Je weet toch,
Foste man die uit, de mij denk foste dat je nou die uit of nou die uit. De mij marchen go, Juist, de same marchen category. kong, Ja. de weje go, Ja. de weje ko, want dan de wan garam mancheri de lukupa garam dat go. Ja. Je verstand, Ja. isabi toch. En dan je chisi dat de sant prati baka Ja. uitgave prati, want de chisi uitgave dus voor de operatie, de project, dan na 7 miljard 117.725 serta. Isabi dat je op dit programma na de sant dat die kon dus de doro 19.542.878 Oké. serta. Isabi toch. En 13 miljard 810.719. Na eji sani sa regering genereer. Uit een money toch. Na sa de genereer. Dus a 13 miljard punt zoveel. Isabi toch. Dat na belasting money. Ja, ja. Na alla de trasani retributie die se pai isabi. Ja, ja. Oké. Maar alla de san to elkaar belasting. Ja. Je Ja, verstaat. natuurlijk ja. Want je begrijpt dat je, if je gebruikt doti voor kondere, if a dichi watara, Ja. if na go to je dichi, Ja. if na boxit je dichi, dan pai. Ik pay belasting, want If je rijdt a passie, in pai belasting. hier no, in alla kondre, Ja. adesso mo sergambo. Since je uroko tapa grong fu a kondre dati, Ja. je doa uroko. Ja. Toch, like say dat je rijdt bus of je diki dati watra go to, isa mus pay belasting. Want nga belasting sinds dati, Ja. met tegen iemand raam. If dat no kon see, Ja. fa a regering view, om a pay AOV, ja AOV, AKB, Isabi dan toch. alla den san dati De sa de man sociaal pay. zwakkeren sa dem Je lopen. toch, je moet belasting betalen. Als er geen mogelijk is. Nee. Je begrijpt toch? Dus wacht, dus anoteke san beleid. Nee toch? Dus ik kon nee. teki, ik defi. Nee. Je kan teka belasting steeds potini sakatu, want dan of you. Nee man, God Ja, forbid, toch. ke batu ba, Ja, je toch? kan doa san dat Nee. toch. Als je dat die na pai de tori zijn pai de ik zou dat AOV de man die na basensi Passie. was steun. Pasi meki. Ala den to dat die. Ja. Passie meki en daarom toe. En wis in je rij auto. Ja. Maar je abara straat. Ja, wakat ook. Als je bara pat mo verfi. Ala den to dat die. Ja. Ala den to dat die. Dus Trottoir belasting moest pai. meisje. Ja. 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 Zo. We dat doe jere ala descendisi. Tisa sau borko kondi wap money. Maar ja bisma. Kan de no jere a president of she a president. Ja. E takato disi. Do mek den luken. Ja. Meneer de voorzitter, voor het jaar 2022 dient de regering vandaag een begroting in die er in hoofdlijnen als volgt uitziet. Het totaal van de geraamde overheidsinkomsten voor het dienstjaar 2022 bedraagt 24 miljard 780 miljoen en 78.000 Surinaamse dollar. De geraamde uitgaven bedragen in totaal 26 miljard 659 miljoen en 904.000 Surinaamse dollar. Het saldo van de totale ontvangsten en de totale uitgaven presenteert een tekort van 1 miljard 880 miljoen Surinaamse dollar. Dit tekort is gelijk aan 2,6% van het bruto binnenlands product. Nader uitgesplitst bestaan de volgende overheidsuitgaven voor het dienstjaar 2022 uit. Operationele uitgaven uit 7 miljard 117 miljoen en 726.000 Surinaamse dollar. Terwijl de programma's een totaalbedrag bestrijken van 19 miljard 542 miljoen 878.000 Surinaamse dollar. De operationele uitgaven hebben betrekking op 1. Personeelsgerelateerde uitgaven. 2.
overige operationele uitgaven. 3. Kapitaaluitgaven van de verschillende ministeries. Ten aanzien van de personeelsgerelateerde uitgaven gaat het met name om de kosten van lonen en salarissen en sociale premies. Met betrekking tot de overige operationele uitgaven wordt met name bedoeld de kosten van goederen en diensten, subsidies, bijdragen en schenkingen en kantoorkosten, aanschaffingen en klein onderhoud aan gebouwen en terreinen. Meneer voorzitter, de programma's presenteren het uit te voeren beleid CASICO-projecten van de regering. Die zijn geraamd voor 19 miljard 542 miljoen en 178.000 Surinaamse dollars. Hiervan zal een bedrag van 13 miljard 810 miljoen en 719.000 Surinaamse dollars uit eigen middelen bestaande uit belastingen en niet-belastingontvangsten worden opgebracht. Op de begroting bedragen de opgebrachte leningen en schenkingen namelijk 5 miljard 731 miljoen 459.000 Surinaamse dollars. Met betrekking tot de totale overheidsontvangsten voor het dienstjaar 2022 worden deze onderverdeeld in directe belastingen at 7 miljard 135 miljoen en 519.000 Surinaamse dollar. 2. Indirecte belastingen ten bedrage van 5 miljard 791 miljoen 481.000 Surinaamse dollar. Niet-belastingontvangsten 6 miljard 121 miljoen en 619.000 Surinaamse dollar. 4. Donormiddelen bedragen 124 miljoen 401.000 Surinaamse dollar. Meneer voorzitter, het totaalbedrag van de belasting en niet-belastingmiddelen komt op 19 miljard 48 miljoen 619.000 Surinaamse dollar. Meneer voorzitter, en dat wens de regering aan uw college aan te bieden, meneer voorzitter. Zo, dat doe je en she a president van Konder of Mama Sernang. Isabi toch de vertegenwoordiger regering. Dat is alla desan dati. Maar nu, de mij tak over transparantie, sa transparantie. Jere no Maser Gandhi, Gambo. Voorzie toch ato dati. De luku van president legt bepaalde aan uit, toch? Dat is abisma. In Sernang. Ja. Toch? Sabe de in een regering ba. Ja. Toch? En leg uit dat hier no, sang allemaal leg uit dat we eigenlijk allemaal nog niks. Nee. Wat je vindt dit toch? Nee, jere ja zo. Mio teji wansan bararo. In verstaan wansani. I abisma die nooit in luku wan play Barcelona Real Madrid. Maar je ne play jara. Nee. Je kraak. Ja. Dat zo je bora fluranga doi. Je hoort kraak. Fatrasi ikalasi. Ade zo tu smadat. Ja, maar hier no Maser. Maar if je bedient over regering ba. Ja. En dan met Luca reket fi, met Luca say you do. Ja. Toch? Ja. Je kan zit, alle de tories ook toe toch? Ja. Belasting bekan conseil, setatori, isabi toch? Ja. Je don't do next. Nee. Dan nou je go leg uit, van een president moest doen. Dat je go leg nou uit. Kabatuba. Je Brere moet. no. Ai. De bigisma wan tore. Tak undis dona futu fa bergi. Ja. En dat daar regering die zegt. Ja. Seipsana alok tu se fa bergi usabi. Wins you go da pe got na putoki ne shi seipsa. Dus dat hij. Isabi want isabi taki asan de sotu sma dati. Na sma di be libi na nga wenselijkheden. Dus de mij got napu. Ja. Tapu strati. Ja. Of kan de tapu wan tafara. Ja. Teneti. Dat de mij lukute de meteore lusuk motor. Na hemellichaam. Dat is mij toch wel zijn. Dat de mij spreek van wens uit. Me wins tamara China kan leno wan money. Dus dat is maar dat hij. Ja. Next morgen. Not tomorrow. Oké. Dus de man ego luku, like sang, president leg uit morgen vara,
van lukum een mijnbouwtoren. Dat kan die leggen toe dat uit. Zo. Mhm. Dus dan nou we gaan, Ja. dus dan nou we gaan naar iets van transparantie. Dat die. Dus dat want ik naar doorkijk. Ja. Dus dat allemaal want zie. ik a blouse die je weer, Ja. dus a een dat een soort ondertrui weer. Ja. Je mag volgen me. En naar doorkijk, iemand volgt me, Ja. iemand sapseep sa. Ja. En na door dat die, Mhm. oudja de gedensie. Natuurlijk. Maar moest go. Je moet zo. Ja, trafas no de. Nee. Isabi toch. Want de mongo luku, de man die ab de soortu mijnbouwrechten, isabi de man die ab de sanati, maar de ne exploiteren. Je verstaat, Ja, de maar man dat- ne doen noti. Maar dat is een boel zijn. Ja toch. Mhm. Dus in elkaar abi want zo'n matchie gebieden voor crossway voor bestaande met concessie, dat de man die de man een pis bij. Dus if een maatschappij want brei uit, Denk ik bijna, man. dem go bijna man. En ja, traman, en euro in concessie. Ja, trouwens, dat niet eens dat keer no. Dus hier no, maar je tap karta luku jami abi. Apis dis nap me. Nooit aan man go dat. Ama ze nego dat pe. No, da lastan ama te kwa skope diki. Jong, Not noti. want misap man, ja, Ja. misap man. Nee. Die taki, publiekelijk, dat de man je een masel. Ja, ja, ja. Hier, you sa wa mami sa boom voor man die abi. Die Ja. ne do next days dan also. Ja, Dan mijn trom op 10 miljoen. o dus a is tor wel zo. dat die, a Is wel zo. regering, o tapa tor dat die. A regering moest go onderzoeken door dat luku Ja. sanatori. En hier no. If a man, if you ask me, dat is mijn mening, hè. Je persoonlijk. Mijn persoonlijke mening. If a desu dat ama abeng, Ja, en natuurlijk ama jurenji wamang, ja. dan pay belasting toe toch. In pijbelasting. In pay belasting toch. Wap, ja, want we hebben van Odo. Ja toch, in pay Asana belasting. no tike san. Want je kies money van man dat ook toe toch. Ja toch. Dus in sap omen aan mijn pay amang, Ja, if na omen so men dala, Ja. dat so men in ja staat ook toe. juist. Zo simpel, ja. Je verstand. Mhm. Isabi toch. Want sana sani, en sa de mogo do toe, Ja, de mogo orden a kleinschalig goud winning. dat nog boos aan. Ja. Want meer, maar hier, asanti lange meer. Ano no way here. Nou, op sa 5, 6 jaar. Ja toch, Ja. dus mi hoop taki. Ja. Want we piste ibe abi orden en goud. Dat Die met soort tak soort toch. sani. Dat met tak. Ona san dat je bedoelt. Ja, dat hier na ordenen na serif san mi denk jara. Ja, na Na orden. ordenen toch. Maar mi denk dat die zo daadwerkelijk. Imusu. Isabi toch. Imusu. Dus odi je di piano goina gron fuma maser nang. De je pur gudu. Imus Impai. impai belasting. Impai Imusu. belasting. Imusu. Isabi toch. En dan kan deze ook maar gambo dat midden euro na een bedrijf. Ja. Alla moet mij kort mi belasting. Mooi zo. A salaris pap belasting. Ja. Dan man de euro a go to of a watra samai do. Ja. Da impai belasting toe toch. Je Ja pai. toch. En dan kan dit dat je dikkie. Je vindt niet go to. Maar je hebt het niks. Maar die bief dati. Mm. Dan kwe kanga ala de sane komen bijkijken. Beno. Dat je go to no de moro de dribi. Ja, dat. Dat suma ba hebi. Dat je begrijpt dat dat het milieu from dat je vader bakken naar regeren, dat regering, een milieu veel moeilijkheid go zitten. Dat Ja. je para regeren financiën. Juist. Para financiën money go regelen. Dus na ango aankom. Ja, sabar, sasan euro ko. Juist. Dat na sani. Mhm. En want het is wat er sani. Mhm. San a regering ook doen. Ja. Ja. De man taki, de man rehabiliteer ala de ouro mijnbouwgebied voor Alcoa. Dat is een boos aan jaren. Ja toch. Een boos aan. Ja toch, want Ja, ja, man. wan lopresi, de man Ja. tap en baka, maar de man go luku, if sitje no de, gevaarlijk stof, want daarom ik de man elkaar ook toe de instantie, like NIMOS, Ja. nanga de tra instantie, de instituut, de go luku Check een milieu toch, ja. go marchi dape, if gifstoffen, nanga Ja. de san dat no de, Ja, ja. je verstand. En ook toe, sa regering die staki bij monden van president, Ja. dan man taki, de man op de eji houtindustrie. Ja, ja. Nou, wat zijn die mee hier om een lange Mhm. Ja, ja. Dat meer ook toe, ja. Want toen jong boy te de man met masar gambo, maar lantino maar op een eji sani. Nou, Wa de man boos yuru aan. doro, Ja. Nou, boos aan. ayur doro Ja. fen. Isabi toch? Mhm. Dus dat de man zitten en kwik vrij. Ja. Dat vooral. Ja. Want de mooie milieu kringt ook. Want ook toen we weten met nono taki te importeer sani, de man checken. Ja. Even op kwik anga de sata. Ja. Ja, ja. De man minimalisering. Dat is dat hier. Isabi toch? Mhm.
Dat Dus, natori. Ja, en speculeer naar mijnbouwrechten naar desangati gaat van de baan zijn. Dat die. Apply dat no play moro. Dus mi no sabi jugo kon mo yere tras mo bari tak dat donasi no mangache di sangada. Dus dat die. Maar ja, voor zo'n kopje moro faro. Hoe ik het a president leg uit vast aan Bobsa. Ook toe toch? Ja, maar voor dat a president takasap suma desma di abde en pedende. Oké. Dat belangrijk. Dat die. Want je kan go doen aan takwan aan de no sap pedende Dat en je die. no sap suma abde. Dat die. Dus die dingen zijn alleen kaart gebracht, maar dat ko archa president. Ja. Voorzitter, het beleid ten aanzien van de mijnbouwsector zal de komende periode gericht zijn op het aanscherpen van het wetgevingskader, de institutionele versterking van beleidsformulerende en monitoringsinstituten, ordening van de kleinschalige goudsector, als ook de rehabilitatie van de gemeentegebieden van Alcoa en het voorbereiden van een bauxietindustrie in West-Suriname. Meneer voorzitter, de kleinschalige goudwinning moet getransformeerd worden naar een meer duurzame en veilige inkomsten- en werkgelegenheidsbronnen, waar zowel mens als milieu centraal staan. Meneer voorzitter, deze regering gaat door met het voeren van gesprekken met gerenommeerde bedrijven ten aanzien van het opzetten van een eigen goudbedrijf. De ordening beoogt ook de controle op illegale praktijken in deze sector. De inspanningen zullen in 2022 verder gericht zijn op de uitvoering van projecten in samenwerking met NIMOS, UNDP, Global Environment Facility en andere relevante actoren om te werken aan het bieden van duurzame oplossingen voor de toegang tot financiering voor ambachtelijke mijnwerkers en mijnbouwgemeenschappen, alsmede de introductie van kwik-arme en kwikvrije technologieën langs de volledige goudproductieketen. Meneer voorzitter, in het kader van transparantie in de extractieve industrie zal het beleid gericht aandacht besteden aan de ultimate beneficial ownership in de mijnbouwsector. Het is van belang dat bekend is wie of welk bedrijf diverse mijnbouwrechten in zijn bezit heeft en waar deze gesitueerd zijn. De zogenaamde rentseekers die speculeren met mijnbouwrechten zullen worden afgebouwd. Ja, bra rut ati maluku manana sa saba yokoromo we wato wala malado yere taki den bedoeling van regering isi. Na bedoeling fucharko MW beetje desma. Tak mek de no troe krioling ina kri watra van regering. Nee. Want ja wan lo psycholoog datara isabi to Facebook wan. Ja, man. Ja? Ja, de leraar. Deskundig, alla zo professor, die sabe moro beter. Maar de man tak de beste stuurlui staat aan Ja. Want die sap sa wan takasan dati, fukonteki. Me accident, alamala, soort wan denk, if ino wanyama mon fa kondre. Nee. Bo konf taki, 0 cent me corrigeer. Pe, ik denk dat het. Eh? Ik denk dat het. Mi tanga mang batok. Sama Mi tanga mang tak if igo mi tuan vrouw, yanga vrouw, iloba vrouw, dat igo shat alibida vrouw, abi social problema ngadesa. Amatak me kotik moto. Amano de. Nee. Dat was mooi gewoon dan. Maar de maat juist liever kritiek. Dus if you leg me uit, of een man die gekozen, toch de man die leg uit toch? Dat man zei bigi olo. Ja. Dat man dat nom no de moro me goe. Minoman. Wat in Europa die aan het jaren. Ja toch, in Eblo. In Eblo Europa continu. Ja, voor zet en kom. Want missie zei ze. De Europa continu jaren met tijdje. Ja. Laat die. Zo, we dat doen hier al de toer disi. Archie uluku a president. Ja. Want een tak namens haar regering. Ja. Want dan om eerst taka e wij regeren. Nee, namens haar regering. Namens haar regering. Dat regering Santoki, Brunswijk. Ja. Dat jersey, misschien was geen schaduw. Ja. Aman die tijd, meneer de tijd. Meneer Tijd. Ja. Mevrouw Tijd deelt het niet bakken. Ja. Dat de dorp ba.
Ja. Archi maluku man na sa sabayo kromo le fawe verstang. Da upre steri ti de mekishi soort sei regering, soort sei seranang ego. Advies va programma di sanyon su seranang seipsa. Nos dan sei. Nee. Dat je lever kritiek, want kritiek moest er. Ja. Maar lever die bijdrage. Dat vooral. No actie sa kondre do jiu. Actie serefi, wena dungru camera trusiani ni borsu de. Stel die serf de gewetens varage. De actie tak sami kan do die ma masser nang. Mi kan liever mi bijdrage. Dat die. Want dat belangrijk. Want de man taki want te e pierbotu alle beetjes helpen. Ja. Je verstaan. En sami want te juno. Want van mij moto ja. Dan me gwa osom blok. Dan bakadina. Bakadina. Dan me trusmani na grond. Me pranwansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je sabitaki, you dat na a waf de verdienste, waf de bijdrage die you kan leveren. Die mama sernang. Fu kona fesi fu na pe kwan jaja sarana of wan jaja sarana man. En mineng na masara. Dignity. Kambo. Ja, maar zeg maar, volgens mij tapu, hoe rekenen naar COVID. COVID, die de 11 smijt dede, 10 smijt dede, en ik zou dat ik bouwen, loop professor daardoor aussi. Maar, unu van programma die ze actie, gogo te kaspoiti. Die te kaspoiti, dat is dan rustiger also, dan is geen of 4 suiti, en dat sabi dat je die beschermt tegen COVID. Vanuit het programma die ze ook te actie, vind je dood niet op straat. Die horen, ons nang kondre, kring. Met dat grand tangi te wantralis baka. No drai baka, no fadong, opot napu, me kuset kong. I was born by the river in a little tent. Like the river I've been running ever since. It's been a long time coming, but I know change gonna come. Oh, yes, it will. It's been too hard living, but I'm afraid to die, 'cause I don't know what's up there beyond the sky. It's been a long time coming, but I know a change gonna come. Oh, yes, it is. Then I go to my brother. And I say, brother, help me please. But he wind up knocking me back down on the knees. Oh, there've been times that I thought I couldn't last for long. But now I think I'm able, Father, to carry on. And it's been